Een Lietse 1000 baan in Achtkarspelen, Kollemeloon en Dantumediel rijdt haar opvang kwijt door de stichting Amarins failliet is. Bij de organisatie werken op dit stuit zo'n 80 mensen op 18 locaties. Nevens de curator had de organisatie te let ingrepen, doet heel veel meer ouders haar baan vanwege de kosten net meer naar de opvang brachten. Het aantal kinderen gaat omlaag. Dan moet je de kosten ook omlaag brengen voor zo'n grote kinderopvangorganisatie. Ja, dat betekent dus dat je toch naar de bemensing moet kijken. Dat is wel in gang gezet, maar dat is niet snel genoeg zeg maar afgerond. Nou, en dan kom je met een geldprobleem te zitten. Dan is het geld op. Ja, en op een gegeven moment, als je dus met verliezen te maken hebt per maand, ja, dan zal je faillissement moeten aanvragen. En dat is gebeurd. De gemeenten waarin Amarins putwatersplakken en binnenopvanglocaties had, wie nou wel bekend met de financiële problemen. Doch komt het uiteindelijk faillissement het on. In onze gemeente betekent het dat heel veel ouders oplossingen zullen moeten gaan zoeken voor opvang van hun kinderen buiten school. Voor de gemeente betekent het dat wij 3 peuterspeelzalen, die zij voor ons beheerden, ja, op een andere manier toch doorgang moeten laten vinden. Want ook als die peuterspeelzalen bestaan blijven kennen, ja, dan is het nog wel een probleem dat ouders met baan geen opvang meer hebben. Precies, de kinderopvang is een, ja, dat klinkt misschien wat vervelend, maar het is een particuliere zaak tussen ouders en in dit geval Amarins. En dat zal dus ook door de ouders zelf opgevangen moeten worden. Wij kunnen misschien een beetje faciliteren als het om de ruimtes en zo gaat, maar ja, zou ik toch eerst overleg moeten hebben met de curator en wat hij precies voor ideeën heeft. Nevens de curator is het faillissement nog geen einde van het verhaal. Hij ziet goede kansen op een terugstart, maar wel met minder locaties en minder personeel. Ik denk, als ik dat nou zo hoor en zie, dan denk ik dat we wel een doorstart zouden moeten kunnen maken. Ofwel met de partijen met wie al eerder gesproken is, ofwel met andere partijen die zich ook hebben gemeld. En dat is eigenlijk vrij snel gegaan, want het faillissement is pas een dag oud. Maar ik verwacht dus wel dat daar voldoende interesse is om daar een zo goed mogelijke doorstart van te kunnen maken.